Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een grote aan. Maar het is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Welkom beste kijkers bij Omroep ZVL en hier in het Ledeltheater bij het programma Aan Tafel. We gaan het nu hebben in deze uitzending over van allerlei onderwerpen van de gemeente Sluis, denk ik, met Emily de Lange. Jij bent kinderburgemeester voor 2024-2025, het schooljaar. Ja. En mevrouw Vermu, burgemeester van Sluis. Ja. Welkom, alle twee. Dank u. Dank u. Welkom, leuk dat jullie hier zijn. Emily, ik wil met jou eens beginnen. Jij bent kinderburgemeester. Ja. Hoe komt het dat jij kinderburgemeester bent geworden? Nou, in groep 7 kon je jezelf opgeven. En ik had me daarvoor opgegeven omdat het me wel leuk leek. Dus toen hebben we in de klas op een gegeven moment een presentatie moeten geven over wat je wilt doen, waarom je op mij moet stemmen en allemaal dat soort dingen. En dan gingen de kinderen met een briefje stemmen wie er zeg maar naar de kinderraad mocht. En dat was ik geworden. Dus in groep 8 ben ik op 4 september naar het gemeentehuis in Oostburg geweest. En daar zo moest ik mezelf weer in stemming brengen, zeg maar, of ik het wel of niet. En toen hebben ze mij, met de meerderheid hebben ze me gekozen. Ze hebben 6 stemmen had ik van de 10. Dus ik was geweldig. Wat leuk, nou gefeliciteerd dan eigenlijk. Ja. En 19 september heb ik ook de Amstketen gekregen. En is er ook nog afscheid genomen van de oude kinderraadsleden. Ja, want het is natuurlijk, jij bent niet de eerste kinderburgemeester, jij bent de 4e of de 5e? 4e. De 4e. Ja. Kijk. Dus er zijn al een aantal dames of heren misschien wel, zijn jou al voorgegaan. Ja. Maar je zegt dat je een presentatie gegeven over wat je eigenlijk wilde bereiken, wat je wilde doen in het aankomende jaar. Wat wil jij eigenlijk bereiken in het komende jaar? Of wat wil je doen, laat ik het zo zeggen? Ik vind het heel belangrijk dat de oudere mensen hun leven fijn kunnen afsluiten. Dus ik vind het ook belangrijk dat er veel met hen wordt gepraat. En misschien een keer een wandeling wordt gemaakt of een keer knutselen. Of dat de basisscholen een keer naar de oudere mensen gaan en allemaal dat soort dingen. Want eigenlijk kunnen de kinderen die op de basisschool zitten, kunnen nog heel veel leren van de oudere mensen. Want die hebben misschien ook nog wel de oorlog meegemaakt of allemaal van dat soort dingen. Dus ze kunnen er nog heel veel van leren, vind ik. Wauw, ik ben er stil van. Maar ik vind het wel heel bijzonder dat jij je daarvoor in wil zetten. En ook zo begaan bent met die oudere mensen. Waarbij je natuurlijk eigenlijk gewoon wil dat die mensen gewoon iets meer aandacht krijgen dan met knutselen of gaan wandelen. Ook naar buiten gaan natuurlijk, want dat is ook belangrijk. Maar dat er natuurlijk ook wel aandacht voor komt. Ja. We weten natuurlijk allemaal dat de zorg natuurlijk best een drukke sector is. Waar niet heel veel handjes zijn en waar de druk erg hoog ligt. Ja. Mevrouw Vermu, we hebben natuurlijk in West-Zeeuws-Vlaanderen denk ik ook wat meer vergrijzing, als ik het zo mag noemen. Ja, dat is zeker weten. Onze bevolking is, ik zeg wel eens, een omgekeerde piramide. Want de piramide heeft natuurlijk een hele smalle top van boven en van onder juist heel breed. Ja. Maar als je hem omgekeerd beschouwt, dan is dus de bovenlaag. Er zijn heel veel mensen die wat ouder zijn. En dat is natuurlijk op zich heel mooi. Hè? Mensen worden gelukkig ook heel erg oud in onze gemeente. Ja. Ik heb bekeken voor volgend jaar hebben we inmiddels 18 mensen opstaan die volgend jaar hopelijk 100 jaar of ouder worden. En dat is best wel veel. Eind december mag ik nog een inwoonster weer ontmoeten en haar feliciteren. Hoop ik dan in goede gezondheid met oudste inwoner die 106 wordt. Dat is echt de oudste inwoonster van onze gemeente.
Het is hier goed wonen, goed toeven en kennelijk een heel gezond klimaat om oud te worden. En, op zich een hele mooie titel onder een pamflet om andere mensen natuurlijk naar hier te halen. Want het is hier een gezond klimaat om oud te worden. Kennelijk wel. Ja. Dat is echt wel opvallend. En vaak ga ik op bezoek bij die mensen die 100 jaar of ouder worden. Ja. En dan zijn er soms schitterende verhalen die je dan hoort. Over hun leven. Dus daar steun ik Emily in met haar verzoek om juist die verbinding met oud en jong te maken. Want ik denk dat inderdaad jongeren heel veel kunnen leren van ouderen. Maar andersom ook kan het ook voor een bepaalde dynamiek zorgen. Een bepaalde zingeving in het leven. Dat mensen denken, goh wat leuk. Iemand die weer met een hele andere wereld bezig is. Misschien met wat meer techniek. Er komen ook steeds meer bij oude mensen die nog een iPad hebben of een computer. Dat komt ook steeds meer voor. Eigenlijk ook mijn vraag. Ja. Want goed, hoe help je die mensen? Dan denk ik natuurlijk ook een beetje door ze te helpen met de nieuwe technologieën zoals een iPad en een telefoon. Wat zij natuurlijk nooit vroeger meegekregen hebben. Nee, precies. Dus en zo kun je elkaar misschien helpen. Ik denk dat het erg goed idee is van Emily en van de kinderraad. Daar zijn we heel erg trots op. Elke kinderraad heeft toch weer zijn eigen thema. En mooi om te zien dat dat heel goed loopt. En dat jullie het ook goed naar je zin hebben met elkaar. Er zijn 11 leden, 11 kinderen in de kinderraad. Elke school mag 1 lid van de kinderraad afvaardigen. Ja. Dus zo zijn alle kernen die een school hebben ook vertegenwoordigd. Dat is mooi. En dat is zeker mooi. En ze brengen vaak een bezoekje aan het gemeentehuis. Een keer bijvoorbeeld een bezoekje aan onze buitendienst, van wat doet die allemaal. Dus ze leren ook echt wel de ins en outs een beetje leren kennen. Van wat doet de gemeente nou eigenlijk allemaal. Ja. Is Emily ook, Emily, ben jij ook een onderdeel af en toe van de gemeenteraad? Om daar je bijdrage in te leveren? Want daar worden natuurlijk uiteindelijk de stukken in besproken en besloten natuurlijk uiteindelijk vaak. We zijn nu bezig. De laatste keer dat we samen hebben gezeten, hebben we iets besproken voor de kinderen eigenlijk. We willen ons ook inzetten voor sport en spel en buitenspelen. Dat de kinderen ook gewoon buiten komen. En we willen heel graag een zeskamp organiseren hier op de markt in Oostburg. Maar dan leuk. Voor de kinderen, want het is meestal voor de ouderen, zeg maar. Dat snap ik. Maar nu willen we het voor de kinderen doen, zeg maar, van groep 7 en 8. Ja, voor die kinderen die hier natuurlijk in de regio wonen. Want ik bedoel, we hebben wel oudere mensen, maar we hebben gelukkig ook nog kinderen, zoals jou natuurlijk, Emily, die hier wonen. En ik vind het wel heel bijzonder dat jij zegt, want dat gaf u net ook al aan, dat je zegt van ik wil graag die oudere mensen, we kunnen er nog als kinderen nog heel veel van leren. Nu voel ik me soms ook kind en ik kan ook nog heel veel dingen van oudere mensen leren hoor. Ja. Maar ik denk dat de kinderraad barst van ambitie en dat is heel mooi. Ja. Hè? Dus ik denk ook als jullie hulp nodig hebben, dan weten jullie de weg te vinden. Bij de installatie, dat gebeurde ook in het Belfort in Sluis, waar de gemeenteraad ook elke maand zijn vergadering houdt. En die waren ook aanwezig. En daar hebben we inderdaad ook afscheid genomen van de kinderraad van vorig jaar. Zo is ook de zittende gekozen volksvertegenwoordigers in onze gemeenteraad, dat zijn 19 personen, zijn ook nauw betrokken bij de kinderraad. Op wat voor manier zijn ze daarbij betrokken? Want hoe moet ik dat dan zien? Nou, ze volgen het. We communiceren ook natuurlijk als de kinderraad iets doet. We nodigen de kinderraad ook vaak uit bij officiële momenten. Bijvoorbeeld bij de herdenking van 80 jaar vrijheid afgelopen jaar. Maar ook bij ontvangst van Sinterklaas is er iemand van de kinderraad aanwezig. Ja, op allerlei officiële momenten bij de nieuwjaarsreceptie van de gemeente. In het Belfort ook dit jaar. Daar zal Emily ook aanwezig zijn. Zo zijn er allerlei momenten waarin de kinderraad zichzelf kan presenteren en iets mee kan geven aan de zittende politici. Wat vinden wij belangrijk? Ja, maar ik denk dat het ook heel belangrijk is dat we dat mee blijven geven. En dat vooral ook Emily en alle andere kinderen, maar ook de kinderraad, dat natuurlijk mee blijven geven. Om ook van hun te weten, van de jongere generatie, van goh, wat speelt er dan eigenlijk? Ja, precies. En ook andersom, dat de kinderraad leert wat doet de gemeente eigenlijk. En wij hopen natuurlijk dat daarmee ook de interesse wellicht
wat extra duwtje in de rug krijgt om later, als zij mogen stemmen, hun stem mogen uitbrengen, hè, 18 jaar is dat in ons land, dat ze dat ook daadwerkelijk gebruik van maken, zich interesseren naar welke verschillende partijen zijn er nou eigenlijk allemaal in de gemeente. Hoe kan ik het beste mijn stem uitbrengen? Ja. En wie weet misschien op termijn ook wel actief lid in een gemeenteraad of als wethouder of misschien als burgemeester. Ja. Zou je überhaupt erover denken om straks de politiek in te gaan? Ik denk dat ik het wel leuk zou vinden, maar ik zie het mezelf nog niet heel snel doen, denk ik. Je bent nog jong, je mag toch nog over denken hoor. Ik vind het wel altijd heel interessant om erover te horen en zo, maar of ik er nou echt in mijn vak erin wil hebben, weet ik nog niet. Nou, toen ik zo oud was als Emily, had ik dat ook. Dus je weet het maar nooit. Ik kan me dat ook wel voorstellen. Ik bedoel, het is ook heel lastig om een keuze te maken voor wat ga ik later doen en je vast te leggen. Dus dat vind ik ook niet makkelijk. Heb ik ook vroeger ook nooit makkelijk gevonden hoor. Dat is nog steeds, en ik zit hier nu in een studio met jullie hier te praten. Dat had ik vroeger ook niet gedacht. Als je, Emily, nu kijkt naar we zijn nu bijna aan het einde van het jaar. Wat zijn er nog van die dingen wat je volgend jaar nog zou willen doen? Wat je nog mensen zou willen spreken om te vertellen van, goh, willen jullie hierop letten, willen jullie daarop letten? Dat de gemeente ook let op de oudere mensen, want soms dan is er bijvoorbeeld op straat, dan is er wel een keer iets aan de hand, soms op het nieuws. Dan is er ineens op het nieuws, wij kijken altijd het jeugdjournaal op school, het ochtendjournaal zeg maar. En daar kwam een keer in voor dat een oudere man in elkaar geslagen was op de straat door de jongeren. Dan denk ik ook, heb gewoon respect voor die mensen. Die mensen die hebben al zoveel meegemaakt misschien en dan ga jij ze nog even lekker in elkaar timmeren. Ja, lekker dan. Dat is niet goed, hè? Nee, dat is niet... Nee, maar wat je zegt, daar heb je gelijk in. Dat dit soort dingen natuurlijk ook gewoon onder de aandacht gebracht mogen worden. Ja, en ik denk dat de kinderraad daarin ook het goede voorbeeld wil geven. Van hoe ga je met elkaar om? Ja. Elk jaar is er de week van het respect. Ik weet dat ik ook wel eens een gastles heb verzorgd op een basisschool over, wat betekent respect? Hoe ga je daar met elkaar om? Ja. En dat is heel goed voor de bewustwording van hoe doen we dat eigenlijk met elkaar? Hè? Ja. Zijn we eerlijk naar elkaar? Ook dat is een vorm van respect. Dat je uitspreekt naar elkaar of je eens een keer zorgen maakt over iemand. Als gemeente Sluis hebben we ook elk jaar een mantelzorgattentie. Ik heb dat dit jaar ook weer een aantal attenties rond mogen brengen als een soort dankjewel naar de mensen die mantelzorger zijn of zijn geweest. Ik weet dat andere gemeenten dat op dezelfde wijze doen. En dat soort initiatieven, dat is heel belangrijk. En ook heel goed om de kinderraad daarbij te betrekken. Ja, dat zijn inderdaad hartstikke leuke dingen om inderdaad de aandacht op te vestigen natuurlijk. En zeker als het gaat natuurlijk over onze iets wat vergrijstere bevolking natuurlijk aan dit stukje van Nederland. Ja, we hebben natuurlijk een heel mooi gebied, wat wel heel groot is qua oppervlakte, met behoorlijk wat afstanden. Als ik dat soms uitleg in het Haagse of in de Randstad, dan kijken ze me bijna ongelooflijk aan van hoe lang doe je dan wel niet over van A naar B? Ja. Toch het gebrek aan goed openbaar vervoer, de bereikbaarheid is een issue. En dat zijn ook wel dingen die vanuit regio's die dun bevolkt zijn, zoals onze regio, landelijk ook steeds meer in beeld komen van besteed daar ook aandacht aan. Ja. Want je ziet dat landelijk heel veel aandacht uitgaat naar de Randstad of dichtbevolkte gebieden. Heel veel financiële middelen zijn vaak afhankelijk van het aantal gebruikers. Ja, daar zitten wij bijvoorbeeld al natuurlijk niet echt met stip op nummer 1. Dus dat is goed dat daar naar gekeken wordt. En ik spreek ook Haagse politici in toenemende mate die daar veel aandacht voor hebben. Ja. En we trekken daar binnen Zeeland en zeker binnen Zeeuw-Vlaanderen ook samen in op. Ook met andere voorbeeldregio's die eigenlijk vergelijkbare problematiek hebben. Om dat te verbeteren, om onze regio krachtiger te maken. Wat zou u nog willen dat er hier gebeurt? Natuurlijk moet het wel mogelijk zijn, maar om heel Zeeuws-Vlaanderen en vooral ook het westelijke stuk te verbeteren.
Ja, een aantal dingen zijn denk ik heel belangrijk. En dat is in ieder geval de wens om meer inwoners te trekken naar Zeeuws-Vlaanderen. Als je meer inwoners hebt die gebruik maken van alle voorzieningen, is het veel makkelijker om voorzieningen in stand te houden. Hè? Of dat gaat om onderwijs of om zorg. Hoe meer mensen daar gebruik van maken, hoe makkelijker dat in stand blijft. Dus meer inwoners, dat is wel cruciaal voor ons gebied. We hebben als 3 Zeeuws-Vlaamse gemeenten, dus zowel Hulst, Terneuzen als Sluis, ook samen een visie gemaakt waarin we die ambitie ook neer hebben gelegd. En dat is best een hele puzzel, want dat is niet van vandaag op morgen gerealiseerd. Maar we zullen echt onze pluspunten die wij hebben, zullen we echt nadrukkelijker in beeld moeten brengen. Hè? Dat, zoals we eigenlijk al zeiden, we hebben veel ruimte. We hebben best wel wat ruimte voor woningen om die hier te bouwen, om mensen te ontvangen. We hebben qua culinaire aandachtsmogelijkheden genoeg. We hebben natuurlijk ook heel veel werkgelegenheid. Ja. Zowel in de toeristische sector als de agrarische sector, maar ook in de industrie in het gebied rondom Terneuzen. Ja. Dus werkgelegenheid is er volop. Dus dat zijn hele mooie middelen eigenlijk om naar voren te brengen van kijk, onze regio verdient die aandacht en mensen, het is hier goed wonen en ook goed werken. En we hebben natuurlijk goede grond of goede lucht, want we hebben natuurlijk wel een groot aantal mensen die meer dan 100 worden volgend jaar. Ja, dat is nog een extra troef die we hebben. Of dat aan de grond of aan de lucht zit, dat weet ik niet. Nee. Ga jij ook mee volgend jaar naar die mensen die 100 worden, als je kan? Ja, dat zou ik zeker doen. Ja. De burgemeester die gaat daar natuurlijk meestal wel naartoe om die mensen te feliciteren. Dat zie ik ook wel eens in de krant staan. Maar ik denk dat het voor jou ook heel erg leuk is om met die mensen te praten. Zodat jij van hun kunt leren, maar zij ook weer van jou kunnen leren natuurlijk. Ja, ik zou dat zeker wel een keer doen. Als er zoiets is en ik kan, dan zou ik zeker meegaan, denk ik. Ja, school gaat natuurlijk wel voor, hè? Ja. School is wel belangrijk. Ja, maar over een paar weken hebben we de mogelijkheid, dat is in de vakantieperiode. Dat is waar, dat is waar. Ja. Ja. Soms kan het inderdaad wel een beetje geplooid worden naar een tijdstip dat het inderdaad wel past. Dus dat zou inderdaad leuk zijn. Het is bijna het eind van het jaar. Wat heb jij nog voor wens voor iedereen voor volgend jaar? Nou, dat iedereen gewoon een leuk en mooi leven kan beginnen in 2025. En dat je gewoon mooi kan starten opnieuw met een nieuw jaar. Dat het gewoon een mooi jaar wordt. Ja, gewoon mooi. Voor mooie dingen. Zonder ruzie, zonder oorlog, zonder... Ja, vind ik ook wel een goeie. Zonder ruzies, want we hebben soms wel eens te vaak ruzie, denk ik, hè? Ja. Ja, je hebt helemaal gelijk. Dat is, nou, dankjewel. Dat vind ik wel een hele mooie wens van je. Mevrouw Vermu, burgemeester, u heeft vast ook wel een wens voor de inwoners. Zeker. Ik wil graag een wens uitspreken voor alle inwoners. Ja, gaat het gaan? Beste inwoners, de decembermaand is aangebroken. Het is de tijd van lichtjes, warmte, maar ook van samen zijn. Als ik 's avonds door de straten van onze gemeente wandel en de verlichte ramen zie, dan ervaar ik die bijzondere sfeer die bij Kerstmis hoort. Een gevoel van verbondenheid, van hoop, maar ook van rust. Deze maand nodigt ons uit om stil te staan bij wat geweest is, maar ook om vooruit te kijken naar wat gaat komen. In 2024 herdachten we 80 jaar vrijheid. En dat is een mijlpaal die ons niet alleen liet terugblikken op een donkere tijd, maar ook benadrukte hoe waardevol onze vrijheid is. Vrijheid om jezelf te zijn, om keuzes te maken, om samen te leven in een samenleving waar saamhorigheid en respect centraal staan. Vrijheid is echter niet vanzelfsprekend. Dat zien we nog elke dag in de wereld om ons heen. Het is een verantwoordelijkheid die we samen dragen, in groot, maar ook in klein. En het afgelopen jaar toonde onze gemeenschap dat we hier sterk in zijn. Tijdens de vele momenten van herdenken en vieren, zoals bij onze bevrijdingsherdenkingen, zag ik hoe krachtig onze gemeenschap is. Hoe jong en oud samenkwamen om stil te staan bij de geschiedenis, maar ook om vooruit te kijken. Dat laat zien wat ons bindt: respect voor het verleden, zorg voor elkaar in het heden en hoop voor de toekomst.
Laat dat ons licht zijn deze kerst. Laten we aandacht blijven hebben voor elkaar. Vooral voor hen die het moeilijk hebben of zich eenzaam voelen. Samen kunnen we die warmte brengen die kerst juist zo bijzonder maakt. Ik wens u allen een fijne kerst, vol licht en verbondenheid en een gezond en hoopvol nieuwjaar. Laten we 2025 ingaan met het besef dat we samen sterker staan. Dank u wel. Dank jou wel. En dankjewel aan de kijkers voor het kijken naar deze uitzending. Graag tot een andere keer.